Wir laten dich niet in de steek. En dan gaan we natuurlijk verder met... Pap, wie zit het eigenlijk met de broerlof? Ja, inderdaad. Dat vind ik een goede vraag van Marieke. Je hebt ze verzet, hè, die broerlof. Ja, die hebben we natuurlijk... Ja, dat ging niet. Dat hebben we moeten afzeggen, meetje. Kom eens zitten. Wetstig wieveel broerloften er afgelopen jaar zijn afgelast. Wieveel mensen, wieveel broeder en broedergommen er gebeurd hebben omdat ze alles weer moesten verplaatsen. Maar dat is eindtruus. Het is namelijk alles komt op zijn tijd. Wie leg ik dat nou goed uit? Alles. Kijk, de natuur bepaalt het ritme van de mens, niet andersom. En dat heeft te maken met de seizoenen. De jaargetijden. Ja? Wij hebben in Nederland, in Holland hebben ze 4 jaargetijden en wij hebben er 5, Emiel. Wij hebben er 5. Ja. Zullen we dat eens gaan uitleggen? De 5 jaargetijden. Ik leg het te goed. Als de lente komt, dan gaan we weer naar de hei. En in de vogelke fluit, en als het goed is, leed ook een ei. En we hebben plezier. Het geeft weer goed weer. Zeker. Kermis is in het land, de winterjas aan de kant. Alles heeft zijn tijd. Weet je, alles heeft zijn tijd. Nou, dan krijgen we het volgende seizoen. En de zomerzon, kijk, dat brengt ons weer naar het strand. Ik bouw kastielen van zand en wat zie ik? 10 bijntjes verbrand. Nou pak dich maar een ijs, dan blijft ze lekker lang koel. Heb ze nog een paar weken vrij, dan begint alweer weer de school. Alles heeft zijn tijd. Brugklasser, alles heeft zijn tijd. Hallo? En de herfstwind bluust. Alle bleedjes eraf. En ik zie Mieke de Woep en Sinter Merten bij ons vuur op de stoep. En met 11, geit de muts op vanzelf. Het LVK gaat weer door. De eerste leedjes Bart zien door. Alles heeft zijn tijd. Meetje, alles heeft zijn tijd. Oeh, nou wil het kalm, hè? Dan klimt Sinterklaas Met de baard. met zwarte piet op het dak. De jinglebelken zien door. En het fruzal. Tot het weer kraakt. En het nieuwjaar Ja, ik zonder vuurwerk weer door. zonder vuurwerk. En dit jaar ben ik dus braaf en dan val ik 11 kilo af. Alles heeft zijn tijd, pap. Alles heeft zijn tijd. Ja! Dan op einde keer. Hey! Buurt, joek, steek en gaaf. Hey! Vastelopen is door. En het klopt uit. 11 keer paaf. Voor Twee dolle dag. buurt de winter verjaag. Gekke moldag gevierd, het vuurjaar is niet meer wiet. Alles heeft zijn tijd. Meetje, Alles heeft zijn tijd. maar we kunnen ze er puin op van maken, zeg. Ongelooflijk. Als de lente komt, dan buig ik weer naar de hei. Maar pap, dat hebben we toch al gehad? Ja, maar dan begint het volgend jaar. We hebben die 5 jaargetijden en dan is het volgende jaar. Dat sluit aan elkaar aan. Maar de beste na het raaf vergeten. Dan ging ze op mijn knukkels, hè. Dan had Frans ook wel de tekst moeten schrijven. Maar ja, Frans deed nooit tijd. Dat weet ze toch, meetje. Heel veel mensen hebben te weinig tijd. Veel te weinig tijd. Oh. Marieke!
Zo, dan gaan we... Maar pap, de broerloft dan? Ja, ik ben niet bezig met een live uitzending. Antwoord geven. Kom op. Hup, dadelijk zorg dat ze binnen is voor de ovenklok. Kom op. We zijn bezig met een route. Ja, kunt je wel lachen. Ja, waar zitten we dan? Ja, waar zitten we eigenlijk? Waar zitten we